Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, weer na een lange tijd hebben wij meneer Fraser vandaag hier. En meneer Fraser, je lafoe. Ik ben er klaar voor. Hoe gaat het met u? En met mij gaat het altijd lekker, soekroe en sweetie. Die zijn we toch? Ik groet eerst alle luisteraars en kijkers van Kulturu TV. En ik dank ook iedereen die comments hebben geplaatst bij alle interviews die ik bij jullie heb mogen afleggen. Ja, en ik ben iedereen dankbaar die me ook de grond in heeft geboord. Oh, daar zijn wij Surinamers ook heel goed in, dus ik bedank ze ook daarvoor, hoor. Ja, weet je, maar mijn speciale dank gaat uit aan de mensen die ook lekker hebben kunnen lachen samen met mij. Want humor kent geen tijd en geen plaats. En humor verfrist je ziel. Dus ik ben er helemaal klaar voor, want u heeft mij weer uitgenodigd voor een interview. Dus ik ben er helemaal klaar voor om, ja, op mijn manier iets moois neer te zetten. Lyriek en tegelijkertijd vol met humor. Want ik kan niet leven zonder humor. Ik begrijp mensen niet die opstaan 's morgens met een lang gezicht. Ik sta 's morgens lachend op, want ik ben fris en vrolijk en ik dank de Heer dat ik weer heb mogen ademen en een nieuwe dag heb mogen zien. Dus. Helemaal. Meneer Fraser, als we nu kijken, heel wat partijen hebben hun kandidatenlijst opengesteld. Hè? Ja. Het is te zien en we zien dezelfde figuranten eigenlijk terugkomen. Ja. Dezelfde DNA-leden. Ja. En er wordt gezegd dat die mensen niet hebben uitgevoerd, maar ze komen wel terug. Aha. Wat is vanuit uw oogpunt, hoe ziet u dit? Kijk, wat ik u wil meegeven, om het heel duidelijk aan u uit te leggen, is dat wij om de 5 jaar een vast patroon hebben naar de verkiezingen toe. En het begint zo 6 maanden voor de verkiezingen. Dan krijg je allerlei missionarissen die naar het binnenland gaan om de politieke evangelie te gaan verkondigen. De binnenlandbewoners worden ineens belangrijk en worden van alles en nog wat voorzien, weet je wel. En dan krijg je ook dat het arme volk pakketten krijgt om lekker aan te sterken, om dat potlood goed vast te houden op die dag van ezels. En dan heb je natuurlijk ook, kijk, aan het begin, en dan krijg je allerlei partijen die als paddenstoelen uit de grond rijzen en sluimerende bestaande partijtjes die ineens weer nieuw leven krijgen en opstaan en allemaal freedom fighters zijn die het volk gaan bevrijden van hun onderdrukking en hun ellende. Weet je, dat is het vaste patroon dat je hebt. En meestal aan het begin van het verkiezingsjaar, zo rond januari, dan heb je dus dan heeft Suriname last van een sprinkhanenplaag. En 2 keer hoor, heb je last van die sprinkhanenplaag hoor. Maar de eerste sprinkhanenplaag is zo rond januari. En dan zie je al die sprinkhanen rondspringen, jongen, naar alle partijen.
en de grootste mond hebben en de Jezus voorstellen en zo. En de Columbus en al dat soort mensen voorstellen, weet je niet. Want ze weten het allemaal heel goed en ze zijn zeer gewichtig en zwaarwichtig. Weet je. Dus dat is die periode. En dan krijg je dus die periode van de inschrijving bij het CHS. Dan krijg je dus die binnenlandse oorlog, die interne oorlog. Want dan wil iedereen ineens gaan bundelen. En ineens de Columbus zijn. En ineens de grote redder zijn. En iedereen wil dan zich gaan mengen in allerlei en wringen in allerlei bochten om het zo mooi mogelijk over te komen en zo geweldig mogelijk over te komen. En maar wanneer je dus dan die inschrijving hebt gehad, meestal zo begin februari tot 14 februari zo, dan heb je die inschrijfperiode en dan zie je dat allerlei partijen ineens gaan klitten bij elkaar en allerlei samenwerkingsverbanden aangaan en elkaar het huwelijk zoeken, weet je wel. En dringend heel snel gaan trouwen, weet je wel, van ik ben gek op je. Maar het is allemaal gebaseerd op eigen belang. Want wanneer je ziet dat één bijvoorbeeld, recentelijk wat is gebeurd, dat één uit dat huwelijk stapt, dan wordt die direct met de grond gelijk gemaakt. Want dat is die de meest ellendige partner die ooit een huwelijk heeft willen aangaan. Met een slecht hart. Alsof ze allemaal een goed hart hebben. Weet je wel. Maar dan zie je dus dat soort tafereelen gebeuren. En samenwerkingsverbanden gaan dan aan en zo. En wanneer men zich heeft geregistreerd bij het CHS om mee te doen met de verkiezingen, dan begint de interne oorlog. Want elk verkiezingsjaar telt 3 oorlogen in Suriname. De eerste oorlog is de interne oorlog. Want daar gaan partijen onderling elkaar opvreten wie de beste posities kan krijgen en wie het meest kan uitblinken. Dus zo zie je dat die huwelijken die worden aangegaan eigenlijk schijnhuwelijken zijn. Gebaseerd op belangen, eigen belang. En dan wanneer die periode achter de rug is van die inschrijving, dan krijg je de tweede oorlog. Want dan krijg je de oorlog van de positionering op de kandidatenlijst. Dat is weer een compleet andere oorlog. Want dan gaan partijloyalisten, partijaanhangers, partij van die pepersvereniging, dus Zuignap, die gaan dan allemaal oorlog voeren. En dan krijg je dat blauwe ellebogen en dat zwarte scheenbenen van dat schoppen en trappen en duwen. Want iedereen wil op de beste plek komen van die kandidatenlijst. Wat krijg je dus bij dat gedoe van dat ellebogen en schouders en knieën en zo? Dan krijg je dus dat mensen elkaar gaan bekladden. Weet je, partijen gaan elkaar de grond inboren. En dan krijg je allerlei vieze en vuile modder, gooierijen en elkaar poten doorzagen en al dat soort gedoe krijg je. Oké. En dan krijg je het punt van de kandidatenlijsten indienen. Dat is zo rond 25 maart heb ik begrepen. En daarna krijg je weer een andere oorlog. Want dan krijg je de oorlog tussen de partijen die hun kandidaten naar voren hebben geschoven. Want dan krijg je weer de oorlog van mijn kandidaat is sterker dan die van jou. Dus moeten we zijn positie gaan heroverwegen en mijn kandidaat stellen. En weet ik veel. Dan krijg je die oorlog. Maar ondertussen, die hele oorlog wordt boven het hoofd van de kiezers gevoerd. Dat moet de kiezer goed
begrijpen. Alle oorlogen worden boven het hoofd van de kiezers gevoerd. Niet met de kiezers. Houd dat vast. Wanneer die oorlogen afgelopen zijn, dan krijg je de volle verkiezingscampagnes. Tegenwoordig hebben ze ook een nieuwe gevonden onder de OSSO-vergadering. En trouwens een Segotro-vergadering. En trouwens een Mochofasi-vergadering. Dus ze hebben allerlei varianten gevonden voor die vergaderingen. Oké, en dan tijdens die vergaderingen wordt er volop modder gegooid. En elkaar de grond ingeboord. En iedereen wordt bang gemaakt. Let wel. Iedereen wordt bang gemaakt. Want politiek houdt zichzelf namelijk in stand door angstinboezeming. Zo alleen houdt politiek zichzelf in stand. Overal ter wereld. En ik heb het in een eerder interview aangegeven dat er 2 systemen zijn op aarde, namelijk religie en politiek. En ze hebben beide dezelfde kern: indoctrinatie, manipulatie en verdeeldheid. En hoe houden die 2 systemen zich in stand? Door angstinboezeming. Dus wat doen die politici nou tijdens deze strijd nou? Is volop angst inboezemen. Zie je, die anderen zijn schurken, boeven, oplichters en wij zijn God. Weet je? Dus je moet achter God lopen, niet achter hun hoor, want zij zijn duivels. Dus die angst wordt volop ingeboezemd. Boven het hoofd nog steeds van die kiezers. Die kiezers worden zodanig in een politiek carousel rondgedraaid dat zij uiteindelijk op de dag der ezels totaal de weg kwijt zijn. Totaal. Maar voorafgaand aan die verkiezingen, zo'n 4, 5 maanden, worden die kiezers volop voorzien van voedselpakketten. Want ze moeten sterk zijn om die pen goed vast te houden. Nou, ben je ook kleurtaptrapressie. Nee, je moet die stem, dus je wordt lekker sterk gemaakt. Net voor die verkiezing. En die kiezers mogen op de dag der ezels, de verkiezingsdag, hun stem gaan uitbrengen. Volledig gedesillusioneerd, volledig dolgedraaid door die carousel, mogen ze hun stem gaan uitbrengen. Wat die kiezers niet begrepen, tot op heden niet begrepen, en tijdens deze verkiezing ook weer zal manifesteren, is dat zij dit in hun achterzak dragen bij de dag van verkiezingen. Dit draagt elke stemmer die in dat stemhokje gaat, zonder dat hij het weet, draagt hij dit in zijn achterzak. Is een strop. Dit draagt hij in zijn achterzak. Want alleen en uitsluitend op die dag van verkiezing is hij belangrijk. Heeft hij macht. Wordt hij ingeboezemd en ingepalmd. En zoveel mogelijk in de watten gelegd. Niet wetende dat hij de strop om zijn hals doet. Want volgens dit kiesstelsel en dit regeerstelsel heeft u maar 1 dag in uw leven vrijheid. Daarna wordt 5 jaar lang dit om uw nek gedaan. Zonder dat u enige invloed kan uitoefenen, enig gehoor heeft, wordt er meedogenloos die strop om uw nek gedaan. Dit draagt u in uw achterzak bij het kiezen. En na die dag van verkiezing wordt alles en ook alles gedaan boven uw hoofd, om u heen, zonder uw inzicht, zonder uw inspraak. Dat is het huidige kiesstelsel en regeerstelsel dat wij hebben in Suriname. En na die verkiezing krijg je dan die tweede oorlog.
Die oorlog gaat dan over wanneer alle stemmen geteld zijn en alle zetels geteld zijn, dan krijg je die tweede oorlog. En die tweede oorlog gaat over positionering van de coalitievormende partijen boven het hoofd van die kiezer. Die kiezer heeft totaal geen inspraak meer. Dit proces, alle processen na 25 mei gebeuren buiten het zicht van de kiezer, boven het hoofd van die kiezer. Vandaar dat die kiezer dit wordt omgedaan. De strop om zijn strot. Dan krijg je die tweede oorlog. Positionering van partijen binnen een te vormen coalitie. Wanneer ze elkaar eenmaal hebben gevonden, na strijd te voeren, gaan we naar de DNA. Daar wordt er een tweede strijd gevoerd voor het verkiezen van een president en een vicepresident. Buiten het zicht van het volk. Buiten de invloedssfeer van het volk. Die kiezer. Dan wordt er een president en een vicepresident gekozen. En die gaan dan hun ministerraad kiezen. Oké, wat krijg je dan? U krijgt een president die u misschien niet eens had gewild. U krijgt een vicepresident die u misschien niet eens had gewild. U krijgt een stel ministers die u niet had gewild, maar die u worden opgedrongen. Zonder uw inzicht en zonder uw inspraak. En wanneer u zover bent, dan krijg je de derde oorlog. En de derde oorlog gaat beginnen wanneer de president en de vicepresident worden beëdigd, de inauguratie. Dan begint die derde oorlog. Want die derde oorlog wordt dan gevoerd binnen de partijen die op dat moment de regeermacht in handen hebben gekregen. Dan krijg je die derde oorlog. Want al die partijen hebben hun eigen partijprogramma. Eigen partijbelangen. Die zij willen uitwerken. Dus wat krijg je? Om de 5 jaar krijg je paarden voor een kar met verschillende disciplines. Maar wij blijven het vreemd vinden in Suriname dat we nooit een millimeter verder komen. Wat denk je dat gebeurt wanneer paarden met de verschillende disciplines een kar moeten trekken? Die kar spat binnen de kortste keren uit elkaar. Of de een moet zich onderwerpen aan de ander. En vanwege onze arrogantie in Suriname zijn wij nooit en te nimmer in staat om ons aan wat dan ook te onderwerpen. Vooral niet aan een tegenstander. Wat krijg je in de periode na de verkiezing tot die inauguratie? Krijg je namelijk dat de partijen die geen zetels hebben behaald, elkaar gaan opvreten. Ineens gaan combinaties die gevormd zijn voor die verkiezing, zie je ineens dat na die verkiezing, als ze geen zetels hebben behaald, ineens allerlei mankementen in elkaar gaan vinden. En ineens elkaar niet meer zuiver gaan vinden. En geen belang meer zien om bij elkaar te blijven. Zo ook die leden. Want dan zie je de tweede sprinkhanenplaag in Suriname. Ik heb je gezegd, we hebben 2 sprinkhanenplagen tijdens de verkiezingen. De ene is voor de verkiezing. En die tweede sprinkhanenplaag is na die verkiezing. De ellende van elke politieke partij. Vrij Suriname, waar ik voorzitter van ben, is ook niet van gevrijwaard. Ook wij hebben diezelfde sprinkhanenplaag
meegemaakt. Wij hebben meegedaan in 2010 en 2015. En omdat wij 0 zetels hebben gehaald, hebben we die springplagen Praag volop meegemaakt. Al onze leden zijn ineens naar andere partijen gegaan, waar ze denken dat ze een broodje kunnen verdienen. Want in Suriname heb je namelijk het probleem dat het politieke veld, toch, dat bestaat uit politici en aanhangers. Dat merk je dat die aanhangers niet gebonden zijn aan jouw partij. En ook geen hart hebben voor jouw partij. Ze zijn alleen in jouw partij omdat zij hopen dat jouw partij hun een broodje zal kunnen opleveren. En het moment dat jij geen zetels haalt en dat broodje niet kan leveren, zijn ze weg. Hinderlijk dat hoesten. Zijn ze weg, dan springen ze ineens naar andere partijen waar ze hopen toch achteraf nog een broodje te kunnen gaan verdienen. En dat heb je steeds bij die grote partijen. Wij kleine partijen hebben dat probleem ook, maar bij ons is het minder effectief dan bij die grote partijen. Bij die grote partijen is het slopend. Want bij die grote partijen, neem maar de politieke geschiedenis vanaf 1975 tot nu. Wat is er met die grote partijen allemaal gebeurd? Hun aanhangers zijn allemaal zwevers. Elke keer bij elke verkiezing noemen ze een groep mensen die niet wil gaan stemmen, noemen ze zwevende kiezers. Maar wie is zwevend? Jouw aanhang is zwevend. Want als jij hun niet kan voorzien in dat broodje dat zij willen, zijn ze weg van jou. Dan gaan ze naar de buren in de hoop daar dat broodje te vinden. Dat is wat er gebeurt om de 5 jaar. Het vaste patroon hoor. Het is een vast patroon wat er om de 5 jaar gebeurt in Suriname. Maar het grappige is dat niemand wakker wordt. De kiezers worden maar niet wakker. Van mij God, mij Christus. Waar zijn we bezig in dit land? Want die kiezers blijven pinaren. Sinds 1975 tot nu blijven die kiezers pinaren. Ze blijven in die ghetto's wonen. Ze blijven afhankelijk van voedselpakketten. Ze blijven afhankelijk van sociale steun. Maar ze zijn blind, geïndoctrineerd, toch gemanipuleerd en vooral verdeeld gehouden. En die verdeeldheid komt goed tot uiting tijdens de verkiezingstijd. Maar dan slopen ze elkaar. Je moet niet naar die andere kijken hoor, de man had fok op. Uno na buang. Dus die mensen, en wat doet die politiek? En de afgelopen 5 jaar hebben we dat ook gemerkt weer, is opzettelijk het onderwijsstelsel vernietigen. Speciaal om jou dom te houden, of niet dom, onontwikkeld te houden, zodat jij rechts niet kan zien of niet kan onderscheiden van links. Dat is de bedoeling. Je moet onontwikkeld blijven, zodat je open staat voor manipulatie. Dat is de bedoeling van politiek. Politiek houdt zichzelf in stand door jou te kunnen manipuleren om je angst in te boezemen. En hetzelfde doet religie ook. Je achterhouden in vervlogen tijden, zodat ze jouw angst kunnen inboezemen voor iemand van een ander geloof. En dat is wat wij heden ten dagen meemaken in Suriname. Het is gewoonweg triest en dan ook intriest wat wij hier meemaken. Ik zie nu, als je kijkt naar, want nu wordt er een mediaoorlog ingezet. Is makkelijker, is goedkoper dan... en nu hebben ze ook een mooie hoor, meet the people. Dus dat wil zeggen dat jij 5 jaar lang never in a meet a people. Nu pas
You meet a people. Waarover jij steeds hebt zogenaamd geregeerd. En nooit hebt gesproken. Dus nu, you meet a people. Say you big. Brokker en nekkie. En het volk staat te huppelen en te juichen. Het is zielig, boy. En weet je wat die ellendelingen ook doen? Wij als ondernemers worden constant vernietigd door de politiek. Weet je wat die politiek doet? Ambtenaren krijgen 2 maanden betaald verlof om propaganda te gaan voeren voor politieke partijen. Is dat niet een vernietiging van onze economie? Is dat niet een vernietiging van onze sociaal-maatschappelijke opbouw? Maar diezelfde ellendelingen, daarom noem ik politici ellendelingen, diezelfde ellendelingen hebben een mond van vol. Hoe zij de economie gaan opbouwen en gaan zorgen voor ontwikkeling. En dan gooien ze allerlei ingewikkelde programma's en talen en berekeningen naar het volk toe om ze gek te maken. Want onze lieve president momenteel beweert ook hoe hij de economie verschrikkelijk heeft hersteld en opgebouwd. Maar heeft hij de ontwikkeling van Suriname opgebouwd? Wat politici het volk constant gek meemaken, is het verschil tussen economische opbouw en ontwikkeling van het land. Economische opbouw heeft te maken met een financiële stabiliteit, een financiële ontwikkeling. Dat wil zeggen, productie ontwikkelen, inkomsten vergroten. Maar ontwikkeling van een land heeft te maken met een sociaal-maatschappelijke ontwikkeling. Een maatschappelijk-sociale verheffing van het volk. Is het volk verheven? Nee. Is de sociaal-maatschappelijke omstandigheid verheven? Nee. Dus er is geen sprake van ontwikkeling. Misschien, per ongeluk, tussendoor, misschien, wat Chan beweert, economische ontwikkeling. Maar ook die economische ontwikkeling kan je 80 vraagtekens achterstellen. Want als de economie zodanig was ontwikkeld, hadden wij geen hoge prijzen meer in de winkels. Hadden wij geen hoge wisselkoers meer. Dan kan je zeggen van de economie van dat land is ontwikkeld, verheven. Want het woord ontwikkel betekent niets anders dan verheffing. Wanneer je het hebt over een economische stabiliteit, dan heb je het over een wisselkoers die stabiel blijft. Dan heb je het over een economie die stabiel is, die gaat werken aan verheffing. Wanneer je het hebt over maatschappelijk, sociaal, dus ontwikkeling, stabiliteit, dan heb je het over een volk dat op één niveau kan blijven. Maar dat heb je dus niet. Het volk wordt dagelijks geconfronteerd met een noodsituatie. Want de prijzen vliegen de pan uit, waardoor het volk steeds boven je hoofd blijft. Of nee, boven je neus. Want ze kunnen nog net ademen. Dus dadelijk gaan ze stikken. En wat krijg je nu? Wat doen die politieke ellendelingen? Kunstmatig, een paar maanden voor de verkiezing, hebben ze die koersontwikkeling zogenaamd gestabiliseerd. En die governor van die centrale bank is er debet bij. En ik vraag mij af, en ik kijk met argusogen uit naar de volgende regering, als zij in staat zullen zijn en de lef en de guts zullen hebben om deze regering voor de rechter te slepen, inclusief hij werkarme governor van de centrale bank, PG, al die werkarmen voor de rechter te slepen. Ik wil het zien gebeuren in Suriname. Want in Suriname hebben we te maken met een politiek kartel. Wij doen alsof wij
niet van elkaar houden. Maar we zijn afhankelijk van elkaar. Dat is dat politiek kartel. Nu wordt het volk rondgedraaid in een carousel. Maar het politiek kartel is bezig hun messen te slepen. Hoe ze die nja gaan verdelen. Want vergis je niet, iedereen ruikt die smulpot daar op het onafhankelijkheidsplein. Hè? Allemaal ruiken die smulpot hoor. Want die smulpot gaat binnenkort misschien gevuld worden. En dan moeten we erbij zijn. Hè? We moeten smullen. Hè? Ach, dat volk. Ach, dat moet je niet druk om maken. Met de pina. Wij moeten gaan smullen daar. Hè? Dus je ziet die race. Iedereen is. Alle sluimerende partijen. En nu zie je dat ze tot leven zijn gekomen. Allemaal hebben combinaties gevormd. Nieuwe partijen in Nice als paddenstoelen uit de grond reizen. Waarom? Niet om het volk te verheffen. Nee, ze ruiken die smulpot. Dus iedereen probeert elkaar de stoelpoten door te zagen. Want iedereen wil bij die smulpot gaan zitten. En na die oorlog, die derde oorlog, of die tweede oorlog, na die inauguratie toe, dan wanneer die gasten geïnaugureerd zijn, beëdigd zijn, president, vicepresident, regeringsteam, dan krijg je die derde oorlog. Want die derde oorlog is gebaseerd op het uitwerken van partijbelangen. Kijk maar de afgelopen regering. Hoe partijbelangen de regering hebben gesloopt. Wie is uiteindelijk de gebeten hond? Diezelfde kiezer die op 25 mei niet wist dat hij dit in zijn achterzak had. Diezelfde domme kiezer die dit in zijn achterzak had. Daarom noem ik het de dag der ezels. Want de ezel stoot zich maar 2 keer aan dezelfde steen. En jij als mens? Hoeveel keer heb je het gedaan? Waarom denk je dat politici je stem vee noemen? Waarom denk je? Breid op, Sranang, breid op. Dit hebben we niet nodig. Maar zolang er een wiki ligt Sranamang, ligt kiezers, ligt volk, voor Sranang, wordt tang de onder katibo voor de politiek kartel. Een bos agodo. We stemmen, want uno kisa denken het. Dus we gaan stemmen, dan gaan we weer stemmen voor meer van hetzelfde toch? Dus we pina bara. En we pina moro wreed, want de boy smeer a olimoni. Maar na dat gevecht, na die inauguratie, na dat hele gedoe, dan kom ik, Emro Fraser, terug bij u als volk. Want dan ga ik u helpen de ogen te openen, bewust te maken en een andere koers leren bewandelen. Revolution is the only solution die ons zal helpen een nieuw Suriname op te bouwen. Dat is de enige oplossing. Hopen op deze ellendelingen is waste of time. U gaat stemmen voor meer van hetzelfde om dit om uw nek te binden. En ik zal u zeggen, dit heb ik meegenomen om u te overtuigen wat wij in Suriname hebben. Wij hebben in Suriname dit. Dit zijn onze zogenaamde politici. Kijk hier. Zaagsel. Dit zijn ze. Zaagsel. Onze zogenaamde politici. Maar wat kan je hiermee? Ik wil een oproep plaatsen aan alle politici in Suriname. Wees geen zaagsel. Want zaagsel wordt gebruikt om kippenhokken te vullen, zodat die kippen erop gaan poepen. En uiteindelijk sakka wordt.
Ik wil u oproepen, wees een massief, stevig hout, waarbij we een solide huis kunnen bouwen. De Republiek Suriname. Wees geen saka-saka. Dat wil ik de politici oproepen. Wees geen saka-saka. Wees geen poepen of kippen. Maar wees een massief hout om Suriname op te bouwen. Een massief huis te bouwen. Dat moet u zijn. Bent u in staat? Vertel me. Of bent u alleen in staat om uw partijleiding na te lullen? Om een broodje voor uzelf te zoeken en uw medemens te laten verderven? Is dat uw doel? Is dat uw liefde voor uw land? Bent u een Surinamer? Of bent u een ellendig stuk zaagsel? Vult u het in, alstublieft. Zo, meneer Fraser. Kom. Ja. Nou, tjago, koken door. Oh, ai. En als we kijken, ook meneer Ramdin is gekozen tot secretaris-generaal van de OAS. Ja. Maar veel mensen zijn niet eens daarmee. Misschien kunt u vertellen als u eens bent of niet. Ik ben totaal niet eens. Niet eens? Nee, ten eerste, die man heeft zijn proefschrift gestolen van zijn collega om af te studeren. Dat is één. Vele mensen weten dat niet. Maar die man heeft het proefschrift van zijn collega gestolen hoor, om af te studeren. Ik hoop dat hij me kan tegenspreken. En ten tweede, die man is een superracist. En ten derde, die man is geen Surinamer. Die man heeft ervoor gezorgd dat zijn hele gezin in Amerika woont. En ik vraag mij af, laten we zijn paspoort checken. Als hij een Surinaams paspoort heeft of een Amerikaans paspoort. En wij moeten nagaan, als die man bij de OAS als secretaris-generaal terechtkomt. Want de OAS in Suriname weten wij dat waarschijnlijk. We bestuderen de wereldorganisaties niet. Maar de OAS is net als IMF, Wereldbank, is OAS een werkarm van de wereldorde, die blanke wereldorde. Dus wat gaat hij daar doen? Hij gaat die blanken helpen ons verder te onderdrukken, die ellendeling. Daarom noem ik politici ellendelingen. Hij is nu weg. En what about de rest van de periode die hij hier moest afmaken tot 25 mei? Wordt hij wel doorbetaald, hè? Werkt hij dan? Nee, hij werkt niet. Wat heeft hij gedaan aan de grondrechten van die inheemse en die tribale volkeren? Wat heeft hij gedaan? Hij heeft het helpen onderdrukken, die ellendeling. Helpen dat die mensen zijn doodgeschoten. Wat krijg je nu? Een groep van 7 Brazilianen terroriseert het gebied. Nu momenteel. Hoor je dat je team, dat leger en politie ingrijpen? Nee! Ze doen allemaal alsof hun neus bloedt. Die inlichtingendiensten van ons, hoor je ze? Nee! Maar laat 1 Indiaan opstaan. Dan schieten ze delen van hem als een mars. Weet je wel? Dan schieten ze hem kapot. Want hij komt op voor zijn rechten. Zie je iemand nu ingrijpen? Die Indianen kunnen niet eens naar hun winkel. Ze zijn te bang om naar het toilet te gaan. Die Brazilianen roven ze, schieten ze, bedreigen ze. Hoor je die mensen ingrijpen? Onze inlichtingendiensten? Nee. Hoor je Chan? Nee. Nu noemt hij niemand terrorist. Maar laat die Indianen opstaan. Dan zijn ze terroristen. Wie houdt wie voor de gek? Hey, dit land moet een keer democratisch worden. Dit land moet een keer echt een rechtsstaat worden. Dan zullen wij een vooruitgang beleven in dit land. Ik, Emero Fraser, zal u, het volk van Suriname, if de notier meer, zal ik u na dat hele gedoe van die verkiezingen blijven ondersteunen en blijven wakker maken. Dat wij met z'n allen dit systeem, die 2 systemen, kiesstelsel
regeerstelsel onherroepelijk moeten vervangen. Door die grondwet te vervangen. Dus ik bid en ik hoop dat ik tot u kan doordringen om samen te eisen een referendum om deze stelsels te vervangen. Ik zal mij blijven opofferen. Ik verdien er niks aan, ik wil er niks aan verdienen. Ik wil geen Jezus voorstellen, maar in mijn kleine vermogen zal ik blijven hameren hierop. Want ik blijf geloven in recht. Ik blijf geloven in recht en oprechtheid. Daar blijf ik in geloven. Meneer Fraser, u zegt 25 mei is dag van de ezels. Maar gaat u zelf ook stemmen op 25 mei? Nooit! Nooit. Ik heb maar 2 keer in mijn leven gestemd op mezelf. Toen wij het meededen aan de verkiezingen, omdat ik hoopte dat wij die verandering teweeg zouden kunnen brengen. Maar het volk heeft niet willen luisteren, Mikado. Verder heb ik nooit gestemd, want ik ben niet gek, ik ben geen ezel. Maar is het inderdaad zo dat wanneer je niet gaat stemmen, je stemt naar de huidige regering, de zittende regering? Nee. Kijk, dat is nou precies die illusies waar die politieke vereniging, zo noemen ze het kartel, het volk gek probeert te maken. Weet je wat ze het volk jaar in jaar uit proberen gek te maken? Dat het jouw plicht is om te stemmen. Maar het is geen plicht. Het is slechts jouw wens. Jouw recht om te gaan stemmen. En als je daar geen gebruik van wil maken, die stem geldt dan gewoonweg niet. Het is precies wanneer je gaat stemmen en je verkeerd dat formulier invult, waardoor dat formulier ongeldig wordt verklaard. Is precies hetzelfde. Dan wordt dat formulier ook niet gebruikt. Dus laat niemand en dan ook niemand jou gek maken dat als je niet gaat stemmen, dat jouw stem dan gebruikt wordt bij andere partijen. Gelul. Eén woord, gelul. Niet stemmen betekent niet gebruiken van die stem. Einde. Klaar. Zo simpel. Laat geen enkel politiek figuur je gek maken. Nou lopen ze langs de straten. Meet the people. Waar waren die people daar toen je ze aan onderdrukken was? Had je ze ook nodig? Ging je ook naar ze dan? Nee, je ging niet naar ze, want je vond het fijn om ze de kop in te drukken. En nu wil je ze mieten. Dan prevoer kami me voor Doro, dan gaan ze iets leuks beleven. Is ja posto ja toch? Die met beetje de politiek maf controle toch? Als zijn posto die zo weer aan het deden. Bek de kom. Zo, meneer Fraser, een verkiezing is spannend. Onze VP gaat ook naar het binnenland om te bidden. Oké, dat Emil Lobap is dat boy. Want ik wist nooit dat we een broer van Mozes in Suriname hadden. Isabi toch, Mozes bekata pa bergi ko beetje kado ama kagro nga 10 geboden. Nu mi brother Ronnie heb brother Mozes. Nu meer sa takama be heb brother Mozes. Oké, atap chilangay na so meka komblaka, maar nu meer be sa tak mo ba op brother Mozes asaranang. Nu dia magbawa so medyo bawatra abaro me obya. Nu ang masref o gata pa bedya wero bici weti apa nga bici crash ne midri baka takay gata pa bedya ko takang agado. Nu masaka kagrong. Moses kan nga 10 geboden, amas kan nga 2 geboden nomo. Gij zult geen goud illegaal verkopen. En gij zult geen fietsing aan koks verkopen. Dat is wat kagrong boy, tjepoti. Maar dan no anok ba. Want als je braaf Mozes osores ref no, dan mag ook na pa plata broodje no. En nakwan tichi da pe a plata broodje, mek se na libaka opo wai, voor des maka waka ga komen wena. Da onder passie, des maka pichi watu fisif gobora oso. 2 per persoon. Want nos aan de sarif de trouwen. Je sabi nom greedy, tek tu nomo. Maar da era baka jari da pe nomo. A weti fisi. Aso so le fisina di na watra. Jaki yoma. Isabi to. Aso so le fisina tenyang pupo.
Dus, minus sabo yan do yara, maar asasama yan do dapat oppositionali ba met desmogen gaan komen wenen. Want de oude Clara file da patapa broodje. Is een goed gebaar hoor. Dat is maar kapitje want toen fysiek geboren of zo. Maar nou zo weet die visie de opietje. Is dat weet toch, Jackie? Is dat weet toch? Er is ook een wet die laatst goedgekeurd is door de DNA. Waarbij als uw voorouders een grond hebben gekocht, tientallen jaren in het verleden, dat de staat nu het recht heeft om het in te trekken. Nee, foutje. Mensen hebben niet goed gelezen. Mensen hebben het niet goed gelezen. Het burgerlijk wetboek is vernieuwd. Oké. En diezelfde ellendelingen, die zichzelf politici noemen, hebben een stel wetenschappers, die zichzelf wetenschappers noemen, ingekapseld. En die wetenschappers moeten hun belang dienen. Let goed wat ik uitleg, hè. Oké, wat hebben ze gedaan? Het burgerlijk wetboek vernieuwd, aangepast. En een nieuwe wet aan toegevoegd, namelijk dat boedel in het algemeen hoor. En daar komt die verwarring bij. Boedelproblematiek. De boedel opgelost, de problematiek van boedel moet opgelost worden middels een rechterlijk bevel. Oké. Wat is de bedoeling? En nu heb je dat in dat artikel namelijk een vervelende fout is gemaakt om plantageboedel met name te gaan noemen. Waardoor die plantage-erfgenamen het idee hebben dat het alleen om hun plantage gaat. Maar de bedoeling is dat het slepend boedelprobleem in Suriname eens en voor altijd een keer middels wetgeving wordt opgelost. Weet je hoeveel gebouwen en percelen je hebt in Paramaribo hoor? En dan heb ik het niet eens over plantagetori hoor. Alleen in Paramaribo al en Wanica. Weet je hoeveel percelen en huizen staan te verrotten en verloederen? Simpelweg omdat eigenaren het niet met elkaar eens kunnen worden over de verdeling ervan. Waardoor geen van hun ook investeringen wil plegen. Want ze zijn dan bang als individu, als zij een investering plegen, dat de andere erfgenamen daar profijt van zullen hebben. Met gevolg, het verloedert, het blijft liggen. Het hindert niet alleen de ontwikkeling, niet alleen de economie, maar ook het milieu. Want je krijgt allerlei ongedierte in dat hoge bos, midden in Paramaribo. Dus dat boedelprobleem moet eens en voor altijd een keer goed opgelost worden. Waar maakt nu politiek, typisch politiek, de fout? Door wetten te gaan invoeren zonder inspraak van het volk zelf. Wie is de erfgenaam? Wie is de persoon die daar recht op heeft? Toch het volk. Consulteer het volk, vraag hun mening, vraag hun inzichten. Neem dat mee, vergelijk het met jouw inzichten en kom dan tot een wet. Maar nee, daarom heb ik gezegd, op 25 mei bind je dit aan je nek. Na 25 mei heb jij geen inspraak meer. En ook geen controle meer. Wat is gebeurd? Dat wetboek is vernieuwd. Is door de DNA goedgekeurd. Maar heeft het volk het ooit gehoord? Nee, het volk heeft pas kennis genomen nadat het is goedgekeurd. Niet ter consultatie, nee, het wordt boven je hoofd gedaan. En over je heen gedaan. En je moet er maar vrede mee hebben en het doorslikken. Maar zo werkt democratie niet. Absoluut niet. Democratie werkt wanneer wij allemaal bij betrokken zijn. En wanneer wij allemaal geconsulteerd zijn. En we allemaal onze inzichten hebben gegeven.
Dan komen wij tot een echt resultaat waarbij we allemaal vrede hebben. Wat krijg je nu? Spanningen. Spanningen, onnodige spanningen. Spanningen doordat mensen niet goed lezen. Spanningen doordat mensen niet goed begrijpen. Spanningen omdat mensen bang zijn hun rechtmatig deel te gaan verliezen. Je krijgt allerlei onnodige spanningen, simpelweg omdat jij boven en over het volk hebt beslist. Nooit met het volk. Maar we blijven geloven dat we leven in een democratisch land. Dat vind ik zo grappig in dit land. Of dat je schreef. Ik begrijp dat niet. Wanneer we het hebben over een democratisch land, hebben wij allemaal recht tot inspraak, recht tot controle. Maar dat heb je hier niet. Hoe heb je een democratisch land mee, God? Kan je me nog debat mee? Ik vraag me soms moeilijk meer. Prima, was wat de bar op ja dat. Isabi toch? Kan je dat ooit meer? Dan moet je een beetje goed gaan. Maar was er bij een bar gado er? Was er bij een weng gado? Tak devieren. Want if Ronik is 3 zetel nomo. Jullie gado idee of gaat een beetje hargonjeren. Want dan mag me niet play if Sunday go like van wanneer hargonje in de visie. Gado, maar beter devieren. Beware. Want aboya kwara. If ik is 3 zetel idee niet meer man. O hargonjeren. Want dan vergeet ik wat ik aan jou kom beetje. En o hargonje you. Dus ga dan met beetje chepoti, ja pa boy. Ik zag laatst ook een item op social media waarbij de president zei dat hij niets van, niet makkelijk heeft gehoord over de problemen die de bevolking van Suriname moet ondergaan. Want de RR en DR-leden hebben dat niet naar voren gebracht. Ja. Dus als het ware zo allemaal een dit probleem. Dus tijdens die meet and greet van Meet the People heeft hij al deze problemen moeten aanhoren. Ja, want hij heeft 5 jaar lang in het buitenland gewoond. Dat is zijn probleem. Hij heeft 5 jaar lang in een fucking vliegtuig gezeten. En het reizen met vrouw, gezin, familie en de hele goddamn ploeg. Om lekker vakantie te gaan houden. Dan wanneer ga je die problemen van het volk horen? Oteyuga Rambulang, Oteyuga Flora, Oteyuga Benkendam, Otego. Nee, je had geen tijd. Je rijdt nog maar af Sirene en loopt de capresi. Want je hebt het druk met jezelf en je ploeg. Look op tegen je Sani. Asandip Sadapa Sarong, Piki Sarong, Tetide had me. Want na de sem sponsor voor San, voor Chan. Beb kies de leti. Atap de bagaf de poti in je sma. En nou die de sma komt, de je zoet den trouwe. Maar je hebt het nooit gehoord van het volk hoe ze pinaren, hè? Tje poti. Nu pas ga je het horen. Theo mit den sma. Maar zij die 5 jaar lang en nou doen moet je met den sma. 5 jaar lang waren ze niet belangrijk voor je committing. Nee, 17 februari die de koin opstaan, zij doen aan ding. Is saka soldat aan geschoten zoet de rastroe. Dat die doen aan ding. Toen waren ze niet belangrijk voor meeting. Want jangaron is daar baka de soldat, die liep de soldat die zoet de troe. Ze waren niet belangrijk. Nu de belangrijk. Want nu, de golek lauwman. 25 februari, ik knap in een chipis hok dape, en een chipis pen, voor een kleur Jiju. Dat na politiek nasranang. Dat na politiek. En met tang proberen voor op a people ai. Dat dis ano zo afvanodu. Zo afvanodu nasranang na roko makandra. At de basis voor een kiesstelsel, een regeerstelsel. Want alles tegen stem, je stemt aan de basis voor de toestelsel. Na je kiest voor meer van hetzelfde. Allemaal, al die politieke partijen hebben een grote bek.
Heb je één van ze gehoord? Dat zij hebben gesproken als ik. Om die stelsels te wijzigen. Heb je één van ze gehoord? Die ze een programma hebben gepresenteerd aan het volk. Op basis van een pragmatische aanpak? Nee, de law-volk noemen. Ik ga dit doen. Ik ga dat doen. Ik ga Jezus naar beneden gaan halen. Ik ga dit. Maar temino sormi de programma. Fa je doing. Maar dat in een sormi. Want dat je nabi. Want je lei. Dat is zo saka you angolai. You angadef compef you. Dat iwani. Zo, meneer Fraser, gebruikt u inmiddels, gebruikt u kokosolie? Want kon je retakken... Ik gebruik van alles. Je gewoon een bepaald pressie, je smeert zo kronte. Ik gebruik maripa olie, kronte olie, wat temega binnenland mesmer voer maripa olie, temega olie mesmer kronte olie, en temega marowijnen, dan mesmeri loeman thee, dan mesmer alle soort olie mesmeri. Want hier staan aan mij wakker en alle pressie en misreven met dresi. Dus mi en mek dresi voor alle de olie. Want alle de olie na tamboen voor shing. Alle de olie na dresi voor dres you shing. Hoepel olie, maripa olie, sorbloemolie, kokosolie, soort van moro. Alle de loeman thee. Alle de olie dat die na dress you skin. Dus mi abban dieper specie, je alle de olie, maar mi na specie je saka. Dat mi kan tegen. Alle de olie maar specie, maar je saka na specie. Ja, meneer Fraser, we zien ook dat heel veel uitspraken worden gemaakt. Wat betreft politiek en propaganda. Dat is iemand de uitspraak. Dat is discriminerend tegenover een andere bevolkingsgroep of partij. En op Chiso. En dat genoeg discriminerend. En openlijk de mij chat makandra voetu. Openlijk de mij tegen de sma. Wat is de bedoeling? Politiek houdt zichzelf in stand door angstinboezeming. If me sorry dat in tan faraf jukasma wan denobong. En if me sorry in tan faraf kulisma wan denobong. En me sorry dat in tan faraf de dogla like me. Wat ben ik mee bezig te doen? Angst inboezemen in jou. Waarom doe ik dat? Want ik wil jou manipuleren. Want ik moet je gebruiken voor mijn belang. Maar zolang je volk ne op een aifushi, dat politiek man et chir unulik sranamang, dat wordt tampina sogodoro. Machina Indira Gandhi weg. Wa auto nakwa bromfietser. Wan buskondre boy. Zij denken. A boy omringd door Hindustanis mananga prasoro. Horja poti boy. Sonobroma poti boy. Ambulance konteking. Ishi. Maar politiek no wandati. Politiek no lopdati. Nee, om tegen makandra, om nyamakandra, om cheer makandra. Dat politiek wani. Maar voor helemaal verstaan dat uno na chiefs ranang. En a lobby die abino ati no mag pori door politiek dat wordt tampina. Want nu de in een verkiezingsstrijd. Boy, I me God me Jezus. If je van de mij kost makandra. En niet alleen om ras. Maar ook om je bang te maken voor partij X of partij Y. In bribi in me, mina abitje gado. Maar wat heb ik meer dan de buurman? Terwijl mina buurman die na zijn kartellen wat hij voor jou. Ineens tak da lauw de lauw je zodra je in een carousel rond. Voor lauw je verstaan. En if ik weet de man boto, idee niet. Goed, meneer Fraser. Ai. Maar ik wil liever zeggen voorzichtig met uw balk. Want ja. je wil vliegen wat u vrouw. Wat u weet, hè? De saka isabi. Luko ala di me op de me beji de boy utro biji postu ko bo wambu oso. No tan saka. Me furu pupa na utapu. Tje. Hey, sa da volk. Mi on beji unu.
Mi lop unu, en mi sata lop unu, en me beji gado fi lop mi tu. Bika ala gado de mi sata opo yu ai. Awasa no mo waba vanuda senang na wa referendum. PU eis tak a grondwet e kenki fuka chawa nyunki stelsel en wanyu regeerstelsel PU abamakti. Bika no yuna srafu fa makti. Yuna katibo de pul de lus purai tapu. Verstangbung. Met takong grantani anga lobin mi ati utambung. En mo tampa weruno. Kijkers, dat was meneer Fraser. En hij interviewde dus bij heftig Chiso. Maar soms moet het kunnen, meneer Fraser. Maar zo lees hij, melas misrefi, zo lees atebro efadong, zo lees emotie efadong, alles zo zijn efadong. Want ik ben ook een mens toch, code eerlijk. Goed. Kijkers, Krishna Lakpat vandaag hier met meneer Fraser. En ik wens u een fijne kijkplezier en een fijne dag verder. Love. Mr. Pebble Banger. Una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo!
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.